Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom back to another adventure with Boyke. Vandaag gaan we iets heel speciaals maken. We gaan maken een Surinaamse zwampvis, namelijk de pataka. De pataka die heb ik gekregen van tante Sonja en broeder Deel uit Suriname. Het is gevangen door broeder Deel uit zijn perceel in Zaramaka. En tante Sonja heeft voor me schoongemaakt. En ik heb hem gekregen, laat ik zo zeggen. Ik ben zelf niet naar Suriname geweest. Ik heb hem gekregen. En dat ga ik voor jullie vandaag voorbereiden. Lekker in masala. Lekker in curry masala. Wat voor vis is eigenlijk de pataka? De pataka is eigenlijk een Surinaamse roofvis met heel veel graten. En het is te vergelijken met de snoekbars. Of ja, vooral de vooralzalm. Zoals ik het gerecht ga voorbereiden, kan je het eigenlijk op alle witte vissoorten gebruiken. Hey, witte visie. Je weet wel, elke Surinamer kent de witte visie natuurlijk. Oké, dus je kan het op alle witte vissoorten gebruiken. Zoals de wijting, de snoekbaars, de harder en nog een paar andere vissoorten. Maar vooral niet bij de zalm. Nee mensen, dus niet bij de zalm proberen, want dat gaat toch niet lekker smaken. Je mag het van mij proberen, maar je zult zelf zien van nee, het is niet de juiste combinatie. Het is not a match made in heaven. En de witte vissoort met in curry, in masala, is echt een match made heaven. Ja, zeker. En die gaan we vandaag maken. Natuurlijk, niks anders dan de pataka, de witte visie. Ja toch. Oké, zo heb ik hem gekregen vanuit Suriname. Wat is de pataka? Nou, dit is de pataka. Het is een zakje van, ja, je weet wel. Ja, dit is de pataka. Ga ik even openmaken. De pataka. Je hebt natuurlijk ook grote patakas, dit is een middelmaat. Nou, dit is de pataka, zo heb ik hem ook gekregen vanuit Suriname. En de kenmerken van de pataka is natuurlijk, ja, de kop. Die gaan we zo meteen afhakken, dat heb je niet nodig, maar kijk. Dit is hem dan. Ja, en daar wil je echt je handen niet tussen kwijt, want ja, dat begrijp je wel. Dan ben je ook je vingers kwijt. Ja. En dit is de staart. Hij is iets groter dan mijn snijdblok, dus het is best wel een grote vis, ook een grote pataka. Oké, dan gaan we eerst beginnen met de schaar. Ja, het is een beetje stroef allemaal. Ja. En de kieuwen zitten er nog in, kijk. Ik heb het vis even van binnen even schoongemaakt. Ja. En dan gaan we nu snijden in mootjes. 1. En het kopstuk gaan we niet nemen. Ja, dat eet ik niet. En dan tot en met hier. We gaan het vis schoonmaken met limoen. En in Suriname wordt dit een lemmetje genoemd. Dus ja. Ik heb hem eerst gedraaid natuurlijk. En dan gaan we even uitpersen. Dit vis. Nou, er komt niet echt veel uit. Maar daar heb ik wel iets anders voor. Zie je? Doen we nog een beetje zout bij. Een beetje husselen. Ik wil toch even vertellen over het vis. Je kan het zo zien, witvis natuurlijk, en het is super vers. Want ik heb hem gewassen en kijk, hij blijft nog gewoon lekker stevig vast. Normaliter, ja, als je vooral met wijting doet, in Nederland heb ik het, mijn ervaring is dan, ja, dan begint hij al te brokkelen met limoen, als je hem al wast.
En nou, dat was het wassen van het vis. De ingrediënten die we gaan gebruiken voor het maken van de vis zijn natuurlijk olie, Chinese tuier, 3 Chinese tuiers, maggi-blokje, verse Surinaamse Madame Jeannette, ook gekregen. Surinaamse curry masala. Deze had ik gehad, of deze had ik gekocht op de Pasar Malam. En ik heb hem geproefd en het was echt lekker. Dus dan ga ik ook deze proberen. Een grote tomaat, witte peper, uien, knoflook, groene mango, ook vanuit Suriname. En dat was het. Oké, mensen, wat we gedaan hebben, we hebben de Chinese tuier in stukken gesneden. We hebben de tomaat ook in stukken gesneden. De vis was er al. Ik heb de mango's ook in een mooi schaaltje gezet om te presenteren. En natuurlijk de uien, de kippenblok of het maggi-blokje, de masala, zonnebloemolie en natuurlijk het knoflookstam met de Madame Jeannette. Wat we eerst gaan doen is het vis, die gaan we marineren met witte peper en knoflookpoeder. Ik gebruik witte peper omdat sommige mensen last hebben van hun maag. Die kunnen niet zo goed tegen zwarte peper, dus ja, doe een beetje erop. Knoflookpoeder, als je nog een beetje wil. Ja, oké. Ja. We gaan nu een beetje mengen. Ik heb hem lichtjes gemarineerd. Ik kon natuurlijk ook meer bloem inzetten, maar dan wordt het te bloemerig en dat wil ik niet. Het moet een beetje lichtjes zijn. Oké, mensen, dan gaan we de pataka eerst frituren. Lieve mensen, vind je dit soort films leuk voor mij? Vergeet niet te abonneren. Ja, liken en subscriben. Dat is echt heel belangrijk. Dat geeft mij natuurlijk weer een hele impuls om nog meer van zulke leuke video's te maken. Ja, zeker weten. Als je dus als je olie wilt testen, is het heel makkelijk. Een ui erin, een snuffeltje ui. En is hij aan het drijven, is het olie al warm. Dus, en je hoort het ook natuurlijk. Je hoeft niet helemaal donkerbruin te bakken, worden, maar lichtjes. Want de rest gaat toch in de verder laten zien. Donkerbruin te worden, gewoon lichtbruin. Zoals dit. Het is meer dan dat. Oké, lieve mensen, dan gaan we nu weer verder. We gaan dus eerst ja, dit is mijn lievelingswok. Gebruik ik al jaren. Vooral voor een koken van Surinaamse vis of vleessoorten. Zoals een kleine doks. Of een doks is een eend, Surinaamse eend. Of een harde kip. Of anders vis. En natuurlijk een kwikwi. En dit noem je dus, ja, in het Hindoestaans noemen we dit een karahia. Karahia, ja. En de kukje kan ook heel lekker hierin en smaakt ook heerlijk. Oké, hier gaat hij dan. Een grote eetlepel. Oké, zoals je kan zien zijn de uien een beetje aan het frituren. En de rest van de uien bij. Nou, nu dat het ui een beetje bruin aan het worden is, doen we de knoflook en peper erbij. En dan gaan we nu de masala bij doen, de curry. Het speciale curry. En dat doen we het vuurtje eventjes op een laag vuurtje.
En dan pakken we de lepel. En even lepel. Het zal meer dan goed schat zijn. Kijk of zo meteen weer verder. Nu komt de truc eigenlijk, je moet zorgen dat de masala niet aanbrandt. Want als de masala gaat aanbranden, ja, dan heb je een bittere smaak. En dan moet je zorgen dat het niet gebeurt. En dan, nu dat we dit gedaan hebben, doen we tomaatjes bij. En, nou, dit is de tomaten zijn nu een beetje aan het smelten. En dan doen we dus dan het Chinese taier. Gaan we nu erin doen. Niet te vergeten mensen, wil je meer van zulke films zien, ja, of video's zien op YouTube, ja, like en subscribe, abonneer en dat geeft mij dus nog meer vreugde om nog meer zulke films, te maken, nog meer vreugde, nog meer pit om nog meer zulke films te maken. Dus, ja. Oké, nu gaan we op een zacht vuurtje natuurlijk, tekstertje erop. Oké, nou dit gaat nu al een tijdje. Wat we er nu bij gaan doen is een beetje water om het proces een beetje te versnellen. En ik heb het water gekookt. Het is gewoon gekookte water. En als de Chinese taier eigenlijk een beetje de helft gaar is, dan doen we de vis bij en de mango. En dan wordt het de rest vanzelf gaar. En natuurlijk garen op een laag vuurtje. Oké. Nou, ik heb op een laag vuurtje gezet en zoals je kunt zien begint hij echt te dik te worden, de curry. We moeten nog, de taier begint ook gaar te worden, niet helemaal, voor de helft. Maar we gaan nog een beetje water bij doen, want anders is het zo meteen zo dik geworden. Dan heb je geen surwa meer en geen saus. En ja, dat eet een beetje moeilijk. Eerst de pataka. Dan denkt hij alsof hij gaat zwemmen. Ja, maar hij zwemt dan in de pan. En dan heb ik nog blokjes. Mango die ik had. Ja, mango geeft echt een lekkere smaak ook aan. Dat het niet echt te vissig smaakt, maar ook gewoon lekker smaakt. Ja, een beetje voorzichtig, niet dat je hem helemaal alles stuk maakt, dat je het hele vis stuk maakt. Komt nog wel eens, vroeger toen ik nog niet zo goed kon koken, kookte ik nog wel eens. En maak ik het vis altijd stuk. En toen zei mijn moeder altijd van, nee, zo moet je niet doen. Je moet het eigenlijk rustig aan doen. Ja, want dan ziet het ook lekker uit. En dan doen we dit op een laag vuurtje en laten we het gewoon sudderen. En dan ongeveer 5 minuten voordat hij klaar is, of als hij gaar is, doen we een beetje soepgroenten erbovenop. En dan is hij helemaal picobello. Niks meer aan doen. Oké, nou, zit al een beetje te pruttelen. Nou, lieve mensen, echt, ik wou dat jullie dit konden ruiken. Het ruikt echt gigantisch lekker. Echt waar. Het is heerlijk. Alvast een beetje proeven hoe de curry of hoe de curry er eigenlijk bij zit. Een beetje blazen natuurlijk, want anders kan ik mijn tong verbranden en dat is niet leuk.
Zo. Het is lekker pittig. Al zeg ik het zelf. Er moet wel een beetje, een beetje zout bij. Ja, dat wel. Het is gewoon Himalaya zout wat ik erbij zet. Oh mensen, kijk, de mango die is ook helemaal zacht geworden. Ik heb een paar stukjes mango bijgezet. Nou, dat wordt echt smullen vandaag. Zoals je weet, hou ik van lekkere eten. Ja, dus ja, dat wil ik graag met jullie delen. Kijk, ook hier ook. Zie je? Sinaasappel is gewoon lekker gaar. En ook, je kan ook zien aan het saus dat het dikker wordt. Dus het bindt als het ware. Dan weet je van hé. Ja. 5 minuutjes, 10 minuutjes nog even verder doen. Oké, we laten eerst nog even 5 minuten doorsudderen. En na 5 minuten zetten we dus de soepgroenten bij en dan nog weer afmaken dan. 5 minuten later ziet het er zoiets uit. Dan gaan we een beetje roeren. Intussen is mijn rijst ook al gaar. Nou, lieve mensen, dit ziet er erg lekker uit hoor. Kijk. Oh, dat is die mango. Dus hier ook een stukje mango. Oh god. Oké. Kijk. Zie je. Het gaat als boter. Nog wat soepgroenten. Dan doen we nog wat van bovenop. Ja. Oké, en dan doen we hem nu even uit. En dan is hij zo gaar. Ik vind het echt heel mooi gelukt. Het ruikt ook heerlijk. Zal ik nog een keer even proeven? En dan van dit erbij. Oh jee. Ja, lekker. Lekker pittig. Heerlijk. Zoals het eigenlijk hoort. Nou, lieve mensen, dit is het eindproduct van het vis. Met rijst. Ik heb het opgediend met rijst en met spinazie. Het ruikt echt heerlijk. Lekker kruidig. Lekker mango. Het ruikt een beetje zoetzuur. Een beetje pittig. Ja, ga lekker met de hand eten. Ja, ik dacht van oké, dit vraagt eigenlijk om lekker met de hand te eten. Ja, oké. Oh oh. Als je me nam. Oeps, sorry. Maar ook met de vork smaakt het echt heerlijk. Echt waar. Lieve mensen, wil je nog meer van zulke video's zien? Ja, like en subscribe. Niet te vergeten, abonneer. Dat geeft mij dus juist meer kracht, meer energie om meer nieuwe films te maken voor jullie. Zulke films te maken. En ik vind het fijn natuurlijk als je ook even in de comments even wat zet. Ja, ik vind het echt lekker mensen. Ik ga even lekker smullen. En ik zou zeggen, like en subscribe. Until next time. Bye bye.